Goed, we hadden het net even over de chaos die ontstaat op de weg als het even regent in de ochtend. Hè. En we wilden net naar verslaggever Michiel Sampon gaan en toen viel de verbinding weg. Hij is er nu wel. Michiel Sampon, jij staat bij de A1 hè, en het regent hè, nog steeds. En toch gaat het een beetje langzaam achter jou het verkeer. Hoe kan dat toch dat het altijd gebeurt? Ja, kijk maar even mee. Het begint net weer inderdaad een heel klein beetje te rijden. Verderop knipperen de matrixborden. Het is gewoon heel druk hier. 10 minuten geleden stond het hier nog echt heel erg vast. Op het hoogtepunt van deze avondspits stond het op 160 plekken in Nederland stil. Volgens verkeersexperts is ons wegennet zo overvol dat er maar dit hoeft te gebeuren. En het is kassa. Een paar drupjes en bam, de boel staat vast. Vanmorgen meer dan 700 kilometer. Terwijl bij droog weer de helft al veel is. Bij regen kan je de filelengtes zo keer 2 doen. Het is natuurlijk zo dat je auto reageert anders op natte wegen. Dus er is alle reden om ook wat voorzichtiger aan te doen. Je ziet veel minder, want vaak zijn de ruitenwissers gaan heen en weer. Er zit allemaal water tegen de ruiten. Vaak zijn ze beslagen, zeker 's ochtends vroeg. De 20-jarige Nelia van Dijk is nog super onervaren op de weg. Zij gaat in de simulator in de zon en in de regen rijden. Ga hier rechtdoor. Laat het gas los. Kijk in de middenspiegel en pas je snelheid aan. En nu ben ik aan de beurt. Ik heb al ruim 20 jaar mijn rijbewijs. Ook ik ga eerst in de zon rijden. De resultaten worden bijgehouden. Als het weer stabiel is, droog is, dan zijn de verschillen nieuw. Maar bij het rijden in de regen is het een heel ander verhaal. Dan zie je het hele grote verschil in snelheden. Beslissingen nemen. En daar ontstaan de problemen meestal door op de weg. Zij is langzamer dan ik. Zij is veel langzamer. Nou, veel te voorzichtig vaak. Ja, het is toch een beetje dat je niet weet hoe de auto reageert en dat je minder ziet. Je hebt mensen die trekken zich van die buien weinig aan en die geven net zoveel gas als normaal. En er zijn mensen die zijn dan toch wel heel erg op hun hoede en die gaan heel voorzichtig rijden. En ja, dat verschil in snelheid dat zorgt voor een hoop problemen. Door de grote snelheidsverschillen op de weg is het risico op een ongeluk in de regen ook 50% hoger. Wat ook weer voor nog meer files zorgt. En wat doen veel mensen dan in zo'n file? Hun telefoon pakken. Waardoor ze, als het weer gaat rijden in de file, veel langzamer optrekken. Zeker als het slecht weer is zoals vanochtend en alles nat is en beslagen. Dan is het helemaal lastig om alles goed in de gaten te houden. En dan kan het ook nog eens een keertje bijdragen aan het verlengen van de files. De oplossing: minder bang zijn, minder telefoon en minder regen. Alleen aan dat laatste kunnen wij automobilisten weinig doen.